ta conheci di Hungateca, nós está dando diferentes momentos nang pa hobby nang pa mucha nang e conjunto com nang tatas of mamas desarrollar algo. Então aqui também tá momento ave, nós temos temerler com Jan. Jan está Hamburg, qua bem veel Holanda, está arriba vakantie aqui nang. Então ela vai nos diferentes atividades ang veel Holanda acaba. Então ela bisa a me quer apoiar também. Então sei nos acta gusta. Então depois de celebração que é por que está assim, é temerman, nós choose para trabalhar junto com ele. Então nós temos diferentes hobbies nang que está trabalhando vogelhuisje. Para assim na hora nang by casa, nang tina mesmo casa para pagarito nang por ganhar comida. Então act que desenvolve também de pagarito. Então nós estamos muito contentes com a samenwerking com Jan. Nós trabalhamos diferente muito nang que ajuda outro. Compartilhar com outro, samenwerking e teambuilding também é muito importante. Dus nós estamos muito contentes com a participação de muita e também adultos. Hungateca não é lugar que você diz bem anto do na boiú, anto etacinha diferente coisa, não. A botei para vaca desenvolver de boiú e botacinha também com para guide bo mesmo you. Voorbeeld hobby biasi botin bijvoorbeeld een heneke por hunga voetbal, ta hobby leuk para vaca eta bij voetbal as toere senang. Pero ta hobby mais bonita para vaca tata e you of mama com you ta ajudando outro. Dus bo mesta sinha boiú algo, anto sei ta ecos com na Hungateca nós ta dando esse serviço para sinha tatas e mamas sei e também para ganhar muito momento para desenvolver a habilidade. Ik ben hier op vakantie en vrienden van mij in Nederland die kenden Hungateca. Die hebben vroeger op Aruba gewoond en via hun ben ik bij Hungateca op de website terechtgekomen en Facebook. En ik vond dat leuk. Ik dacht, god, dat is misschien een idee om, als ik hier toch 4 weken ben, een keer een dag met de kinderen iets te doen. En zo ben ik op het idee gekomen om de vogelhuisjes te maken met de kinderen. Ja, ik vind het geweldig wat ze hier doen voor de kinderen. Om ze de kans te geven spelletjes uit te lenen of hier naartoe te komen, workshops, de uitstapjes die ze doen. Ja, en daar zijn en veel vrijwilligers voor nodig en daar is natuurlijk ook geld voor nodig. Dus het is te hopen dat ze nog heel veel sponsoren erbij krijgen, zodat ze met veel meer kinderen nog leuke dingen kunnen gaan doen. Ik heb ook nog wel een aantal ideeën, ik kom nog een keer terug natuurlijk, om in de toekomst nog wat meer met kinderen hier te gaan doen.